Er is weer iets nieuws gekomen in de Veluwe. We kennen natuurlijk allemaal al de ruilbiep, de minibieps, waar we iets kunnen brengen en halen. En hier is een heel mooi kastje verschenen sinds een paar dagen. Maar daar staan geen boeken in, maar producten, levensmiddelen, shampoo zie ik, dat soort spullen. Nou, ik ga eens even vragen van wie dit kastje nu eigenlijk is. Stel je even voor alsjeblieft. Ja, hi, ik ben Robin. Ik woon hier nu 1,5 jaar. En ik wilde graag iets doen voor de buurt om te helpen met voedingsmiddelen en verzorgingsproducten. Omdat er soms behoefte aan is en soms kom je gewoon net niet rond met het geld. Nou, we beginnen even vooraan. Ja. Waar is hier? Dit is Frans Halstraat 15 in de wijk de Veluwe natuurlijk. Ja, natuurlijk. Ja. De Veluwe in Kuik, wie kent hem niet? Ja, je hebt een prachtig kastje gemaakt, hè? Ja, ik heb hem helemaal zelf gemaakt, in elkaar gezet. Met hout dat ik in Kuik heb opgehaald gratis. Dat is al een heel mooi begin. Want verder is het ook gratis, hè? Wat is het precies, dit kastje? Iedereen kan hier eigenlijk voedingsmiddelen en verzorgingsproducten doneren. En ja, iedereen die het nodig heeft, die het kan gebruiken, die kan ten alle tijde de producten eruit halen. En het is altijd open, gaat nooit op slot, dus je kunt wanneer het voor jou prettig is om het eruit te halen, kun je het eruit halen. Schaam je vooral niet, het is voor iedereen. Dus als ik hier langs kom lopen en ik denk, wow, ik zie pannenkoekenmix, ja, daar heb ik zin in vanavond, dan mag ik dat gewoon meenemen. Ja, absoluut. Het is gewoon voor iedereen, als je het kan gebruiken, pak het vooral. En als je zelf spullen hebt die je niet meer kan gebruiken, ja, kom het vooral brengen, zet het in het kastje. Zo gaat het tegen verspilling en helpt het, denk vooral de mensen die net wat minder in de portemonnee hebben. Ja. Want daar is het eigenlijk voor bedoeld. Als mensen denken van, oh, hoe ga ik deze week precies rondkomen? Die kunnen elke dag even komen kijken of er iets is van hun garing? Ja, absoluut. Het is vooral voor de mensen die het heel krap hebben. Maar ook de mensen die het iets minder krap hebben. Maar ook denken van, ja, nou, dat ziet er, ligt er al een tijdje. Dat kan ik gebruiken zonder als het weg moet. Bijvoorbeeld als het net aan de datum zit. Ja, dan kun je het ook gewoon meenemen. Want liever dat iemand er gebruik van kan maken, dan dat het verspild wordt. Ja, want dat is natuurlijk een dingetje, hè? Als je de producten inlegt, ja, op een gegeven moment gaan ze over de datum. Je gaat dat zelf in de gaten houden of dat allemaal goed gaat? Ja, ik ga sowieso 1 keer per week even kijken in het kastje naar alle producten. Maar hou er wel rekening mee. Het kan over de datum zijn of het kan net niet goed zijn. Kijk gewoon altijd even goed. Als je niet vertrouwt, gebruik het ook gewoon niet. Gooi het dan weg of meld het even. Ja. We hebben nu ook mondkapjes. Hier liggen allemaal lekkere dingen, zoals kaasstengels en popcorn. Er liggen hier soepen, lasagne, pasta. Zelfs een potje babyvoeding. Veel bonen hebben we. Deo, billendoekjes, wasmiddel, pindakaas, pannenkoekenmix, kruidencakemix. Wat 0,0 biertjes. En zelfs zakjes om boterham in te stoppen of ijsklontjes te maken. Dat is een hele hoop en er komt nog veel meer in volgens mij. Nu staan er op dit moment spullen in die wat langer houdbaar zijn. Maar ik kan me zo voorstellen, ik ga op vakantie en heb nog 2 pakken melk in de koelkast staan. Mag dat ook hierin? Nee, de koelproducten en vriesproducten niet, want ja, dat blijft niet goed in een gewoon kastje. Maar in principe alles wat buiten de koelkast bewaard kan blijven, buiten de vrieskast, kun je erin leggen. Dus bananen en appels zou je er eventueel in kunnen leggen. En een brood, ja, waarom niet? Ja. Oké, koelproducten, dat wordt inderdaad lastig en diepvriesproducten. Maar zijn er ook nog producten waarvan je zegt van, nou, die wil ik gewoon echt niet erin hebben? Alcohol. Je weet natuurlijk niet wie het eruit pakt. En ja, er zitten gewoon echt strenge wetten aan verbonden. Dus alcohol kan niet in het kastje. Geef ze dan maar gewoon aan vrienden van je als je het niet meer wilt. Of zoek andere mensen die het wel graag willen. Denk je dat mensen denken van, wat doe ik hier nog mee? En even naar dit kastje komen? Ja, dat is de hoop natuurlijk. Ik heb ondertussen al veel berichten van mensen gekregen. Oh, ik heb nog wel wat liggen. Of gisteren ook stond er een hele zak met spullen voor de deur dat iemand hier afgegeven. Dus
Het is nu in ieder geval, alle tekenen wijzen er wel op. Nou, dat is mooi, want je bent pas net begonnen en nu komen de spullen al aanwaaien. Ja, ik hoop dat niet het alleen maar in het begin is natuurlijk. Dat iedereen denkt, oh leuk, het kastje. En dat straks, als het normaal is, dat mensen het links laten liggen. Ik hoop dat het gewoon blijft. Maar ja, dat zal de toekomst zich moeten wijzen. Nu zitten we in de Valuwe en dat is een keiveilige buurt. En wij doen geen foute dingen hier. Maar als er nu iemand denkt, haha, dit is lekker. Ik neem gewoon alles mee of ik gooi het eruit. Als die persoon alles meeneemt, hoop ik dat hij er gewoon heel veel plezier van heeft. Dan hebben we in ieder geval iemand blij mee kunnen maken. Eruit gooien, ja, dat zou heel jammer zijn. En kastjes lopen, ja, dat zou ik ook heel jammer vinden. Ja, dat gaan we niet doen, ja. Nee, want ik heb er heel hard aan gewerkt. Dat zou zonde zijn. Als mensen hier zo langslopen, dan weten ze niet. Misschien niet wat het is. Ga je het nog een naam geven of een symbooltje? Ben je verbonden aan andere ruilkasten? Nee, ik ben niet verbonden. Maar ik ga nog wel een papiertje uitprinten en plastificeren en die eraan hangen. Waarop gewoon even alles duidelijk wordt gemaakt. Als er mensen zijn die zeggen van nou, ik wil wel eens precies weten waar het is en wat ik kan doneren en hoe dat allemaal gaat. Waar kunnen die terecht? Op Facebook heb ik een pagina, Wijkkastje de Valuwe Kuik. Zoek het op en dan vind je de pagina. Daar staat alle informatie. Dan kun je ook altijd een berichtje sturen en dan krijg je vrij snel antwoord. Oké, nou Robin, ik vind het een prachtig initiatief en ik hoop, nou ja, het is jammer als mensen het nodig hebben, maar als het nodig is, nou dan hoop ik dat het loopt als een malle. Dankjewel. Ja, ik hoop het ook. Ja.